Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Nerino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Het nieuwe schooljaar is begonnen. We spreken met Frans van Efferink hoe het scholengemeenschap Bonaire het dit jaar structureel zal aanpakken. Wij proberen natuurlijk extra aandacht te besteden aan de eerste klasse. Die komen net van de basisschool, die zijn natuurlijk wat dat betreft ook altijd heel erg gespannen om in de grote school te komen. En het is ook zo dat bijvoorbeeld vanochtend was er op het VMBO een toespraak voor de derde klasse. Daar was ook UNICEF aanwezig, omdat UNICEF zou ook heel graag met een aantal leerlingen spreken, een stuk of 20 van de verschillende locaties, waarbij UNICEF speciaal gaat vragen wat nou het voor hen betekende als leerling op de SGB om in de COVID-19-periode thuis les te krijgen. Dus ja, zo'n opstartweek, daar liggen altijd verschillen. Het belangrijkste verschil ligt denk ik bij het MBO dit jaar. MBO die start 2 weken later en die 2 weken die hebben we heel hard nodig om zaken voor te bereiden. Nee, ik zeg het niet goed, die start 1 week later. In deze week komen er nog geen studenten op school, maar bijvoorbeeld krijgen docenten intern lessen, instructie hoe ze het beste met laptops thuis studenten les kunnen geven. Wat je ziet is dat er heel snel didactiek ontwikkeld wordt na de COVID-19-periode om lessen beter te structureren voor leerlingen thuis. Want er was eigenlijk geen ervaring mee. Maar inmiddels, en dan zie je dat dat heel snel komt, zijn er allerlei manieren waardoor de start van de les, hoe doe je dat, hoe hou je de contacten met de individuele leerlingen die allemaal in verschillende beeldjes zitten. Nou, daar wordt op het mbo op dit moment veel aandacht aan besteed. En waarom? Omdat het mbo die heeft de 18-plussers. En dat betekent dat het mbo kan niet opstarten zoals het VO. Bij de 18-plussers, bij volwassenen, geldt de 1,5 meter. En dat betekent ook dat we niet alle lokalen kunnen gebruiken zoals we gewend zijn. Die lokalen zijn in principe klein. Als het een kleine groep is, dan kan het wel. Maar we letten zoveel mogelijk erop dat de studenten 1,5 meter bij elkaar vandaan zitten. Dan zult u zeggen, en dan het VO, wat doet u daar dan mee? Wij volgen natuurlijk heel sterk wat het OLB ons adviseert. En soms kan het OLB ook zeggen, dit willen we gewoon dat je doet. Nou, nu hebben we een situatie waarbij op dit moment op het eiland, naar mijn informatie, dat kan natuurlijk weer veranderen als je praat, er geen geval van corona op het eiland is. Wat wij dus gedaan hebben, is in de eerste week voordat de school begon, dus vorige week in de vakantie, hebben wij een brief opgesteld met alle UNE-directeuren. Omdat ik merkte dat ik kreeg ook al een paar telefoontjes van ouders. Als mijn kind nou straks op school komt, wat zijn jullie maatregelen dan? Scholengemeenschap Bonaire SGB begint het schooljaar met COVID-19 maatregelingen. Frans van Efferink vertelt meer. De maatregelen die hebben wij in een brief vervat. Ik ga er zo eventjes wat voorbeelden van geven. Het VO, en dat is soms ingewikkeld, het VO dat bestaat dus uit kinderen eigenlijk tot en met 18. Er is wel eens in het VWO iemand van 18 plus. Die moet dan ook weer wat extra opletten. Maar feitelijk heeft het OLB, volgend ook op Nederland, gezegd, de VO-klassen mogen gewoon weer open. Als je dat zegt, betekent dat de kinderen in het VO als totale klas een lokaal in kunnen. En dat betekent ook dat je zegt, er is geen 1,5 meter. Wij hebben in de brief dat dus ook aangegeven en we hebben gezegd, en toch zullen wij ook wel weer zoveel mogelijk de maatregelen handhaven die we voor de vakantie ook ingezet hebben. Ik noem er een paar. We hadden op bijvoorbeeld de 2 grootste locaties, VMBO en Liceo, hadden we 1 pauze. Dat betekent dat alle leerlingen tegelijkertijd op het binnenplein zijn.
We hadden toen de regel, die is er nu niet meer, dat 50 mensen maximaal bij elkaar mochten zijn. Nou, ondanks dat die regel er niet meer is, willen we daar toch, toen hebben we een gescheiden pauze ingesteld. Wij houden die gescheiden pauze. Dus we hebben eigenlijk een nieuwe pauze ontdekt. En dat betekent dat de helft van de leerlingen op het plein is en een uur later de andere helft van de leerlingen. Dat kan door te zorgen, ik maak een knip in het rooster. Dat heeft heel goed uitgepakt. Ik denk zelfs dat als de coronaperiode over is, dat we dat ook handhaven. Het lijkt erop alsof het rustiger is aan alle kanten, dat is ook logisch. Je hebt maar de helft van de kinderen op het plein, maar het lijkt ook in de lessen daarna dat de kinderen meer zichzelf zijn. De leerlingen betreden allemaal eerst het lokaal en daarna pas de docent. De docent moet proberen wel die afstand tot die leerlingen te houden. En dat kan doordat je wat in je regelgeving en allemaal organiseert. En vandaar dat we dat ook afgesproken hebben. Er zijn extra schoonmakers, die zijn er tijdens de schooldagen en de schooluren. En die zullen regelmatig deurkrukken schoonmaken en toiletten extra schoonmaken. Op alle terreinen zijn extra wasbakken neergezet, dispensers, zodat leerlingen in staat zijn om meerdere keren per dag hun handen te wassen. En ja, ook een basisregel, hij is heel logisch, maar we hebben hem nog eens opgeschreven. Als je je niet lekker voelt, blijf thuis. Waarbij je normaal zou zeggen, als dit er niet aan de hand was, dan zou je zeggen, nou, dat zei ik ook wel eens tegen een docent, nou kan je dan niet de eerste 3 uur les geven. En dan ga je om 10:30 naar huis en met een beetje aspirine. Dat moet je nu niet zeggen tegen elkaar. Daar moet je maar gewoon eerlijk in zijn. Als je je niet lekker voelt, moet je thuis blijven, want je moet kijken hoe zich dat ontwikkelt. Is het een gewone griep, dan is het allemaal niet zo erg, dat gaat allemaal wel weer over. Maar we moeten natuurlijk altijd alert zijn en die verantwoordelijkheid hebben wij ook als school en als leiding om iedereen daarop te wijzen. We spreken met Tanja Kogelkoren, directeur van Hospice Cas Flamboyant, een huis voor mensen die door omstandigheden de laatste fase van hun leven niet thuis doorbrengen, maar zijn op zoek naar iemand liefdevol die hen in deze periode kan helpen. Ja, Cas Flamboyant is een aantal jaar geleden, ik denk 6 jaar geleden, begonnen met een idee. Dat ben ik helemaal gaan uitwerken en sinds 2018 staat dit huis er. Cas Flamboyant is een bijna thuishuis waar mensen in de laatste fase van hun leven kunnen wonen, dus kunnen verblijven. En waarom zouden ze hier naartoe komen? Nou, een goede reden is omdat hier 24/7 altijd lieve mensen rondlopen, dat je zorg krijgt, dat je aandacht krijgt, dat de wensen van je gezicht worden gelezen in de laatste fase van je leven. En dat het hier eigenlijk heel erg fijn is, ondanks dat je het leven moet gaan laten loslaten, wat enorm moeilijk natuurlijk is. Daar hebben wij nu geen idee van. Maar voor mensen die in de laatste fase van hun leven zijn, is dat natuurlijk, voor sommigen is dat wel de moeilijkste opdracht in je leven. Tanja, hoe moeten mensen hier komen? Worden ze gestuurd door de dokter of de families? Hoe gebeurt het? Ja, dat is misschien wel goed om uit te leggen. Voordat mensen hier komen, is al duidelijk dat mensen gaan sterven. Dus men sterft hier niet omdat men hier toevallig bij Cas Flamboyant komt. Men sterft hier omdat men de diagnose van de arts heeft gekregen dat men niet meer beter wordt. Oftewel uitbehandeld is en daarom ook niet meer in een ziekenhuis hoort. En omdat men nog een levensverwachting heeft van 3 maanden. En dat is iets wat universeel bepaald is in de wereld. Dus dat doen niet de huisartsen hier of de specialisten van Fundación Mariadel. Dat is echt wereldwijd bepaald. Als de verwachting, je levensverwachting nog 3 maanden is, dan mag je aanspraak maken op een verblijf in een hospice. En dat is op Bonaire ook. U zoekt vrijwilliger, maar ik vind het een best moeilijke werk. Die vrijwilligers, hoe kunnen ze dit voorstellen?
Ik kan me voorstellen dat buitenstaanders of mensen die onbekend zijn met het concept hospice, dat best lastig kan klinken, maar ook kan voelen. Dat je denkt, wow, moet ik alleen maar met mensen die sterven de hele dag omgaan? Dat is toch inderdaad heel pittig. En is het niet een waanzinnige, verdrietige situatie daar in Casflambayar? Ja, ik denk dat het tegendeel waar is. We vieren hier echt het leven. Dat is oprecht zo. Je trof ons net een beetje dansend aan binnen. En dat hebben we gisteren ook gedaan op Double Era. Hebben wij gedanst omdat de bewoner die op dit moment bij ons is, dat ontzettend mooie muziek vindt. Dus ik denk dat de sfeer hier dermate prettig en fijn is. En dat hoor ik ook altijd van iedereen terug. Dat het dus niet zo pittig is als men denkt. En dan nog een tweede wat heel erg belangrijk is. De vrijwilligers, dus onze collega's, groeien mee in het proces van dat iemand hier binnenkomt en dat iemand hier overlijdt. En dat proces zorgt ervoor dat je het aan kan en dat het niet zwaar is om dan iemand te moeten loslaten. Ja, tuurlijk ga je hechten en tuurlijk vind je het heel erg verdrietig en tuurlijk is het een gemis als je de dag daarna komt en die mevrouw of meneer is er niet meer. Maar gaandeweg het proces ga je wel voelen van het is goed dat iemand gaat. Het is goed dat iemand nu met familie en vrienden samen afscheid neemt van het leven. En als je dat als collega ook voelt en meemaakt, dan sta je er heel anders in. Dan beleef je het ook heel anders. En dan is het gewoon, ik denk, zo mooi en dankbaar werk. U zoekt vrijwilligers. Ja. Wat moeten ze doen? Ja, wat moeten ze doen? Dat vragen ze ook altijd tijdens het eerste gesprek. Wat moet ik kunnen, wat moet ik doen? En ik zeg altijd een groot hart. Als je een groot hart hebt en echt iets voor de ander wil doen en het verschil wil maken, dan dat is eigenlijk genoeg. Ja, wat je ook moet doen is logisch nadenken, want je runt hier wel eigenlijk een groot gezin mee. Als het vol is liggen hier 4 bewoners, ieder met hun eigen wensen en ieder met hun eigen zorgen. Je wordt ondersteund door de thuiszorg, door de medisch-inhoudelijke zorg die van buitenaf komt, zoals artsen, anesthesisten, mensen van de pijnpolie, oncoloog, huisarts natuurlijk, hè, op de allereerste plaats, die heeft de eindverantwoordelijkheid. En de thuiszorg die soms 3 keer per dag komt. Ja. Hoe moeten ze aanmelden? Aanmelden via het volgende telefoonnummer en we hebben ook een website. De website heet www.cas-flamboyant.com. En het telefoonnummer van mij, Tanja, is 785-2245. En mag ik dan nog 1 ding zeggen? Ja, natuurlijk. Wij kunnen niet zonder vrijwilligers. Zonder vrijwilligers geen hospice. Zonder vrijwilligers geen Casflambayar. Zonder vrijwilligers geen liefde en aandacht voor de bewoners en de Bonaireaanse bevolking. Waarvan sommige mensen het zo hard nodig hebben dat ze hier mogen zijn in de laatste fase van hun leven. Dus meld je aan en geef het een kans. Buitenschoolse opvang De Oceaan maakt gebruik van verschillende groepsruimten en biedt dagelijkse uitdagingen en activiteiten aan voor het ontwikkelen van het kind. We spreken met Timoteo Silberi. Ja, vandaag is de Stichting Professionele Kinderopvang trots om onze 8e locatie te openen van naschoolse opvang, de BSO De Oceaan. Hier is een plek waar de kinderen tussen 4 en 12 jaar na schooltijd van een mooie programma kunnen genieten, waar zij al hun talenten, alle emoties, alle hun, wat zij dan willen doen na school, kunnen ontwikkelen in een veilige omgeving. Wij dan voor 6 jaar al met verschillende scholen een IKC vormen, Integraal Kindcentrum, waar de kinderen van de scholen na schooltijd kunnen blijven, daar een warme maaltijd genieten en dan verschillende activiteiten doen binnen de NSO zelf,
of buiten met andere stichtingen. Je kan denken naar een Stinapa, naar een Echo, naar een beachtennis, waterpolo en veel meer. Dat aan de kinderen worden aangeboden. Maar bij BSO de Oceaan, dan komen de kinderen vanuit school. Dus ze komen uit de omgeving van de school naar de omgeving BSO de Oceaan, waar ze dan ook een programma hebben van activiteiten binnenshuis en ook met dezelfde stichtingen buitenshuis. Maar wat het anders maakt is dat die kind die voelt zich dat ik ga toch naar huis. Ik ga toch naar een andere locatie. En bij deze locatie hebben we verschillende kamers waar de kinderen verschillende dingen kunnen doen vanuit van hobby. Laten we zeggen, ze willen dam spelen. Tot waar ze hem kunnen knutselen en hem kunnen tekenen, kunst en buiten ook kunnen spelen. We toetsen geen kinderen hier of welke type kinderen ze zijn, huidskleur, geloof, niks. Alleen moeten ze ingeschreven zijn op Bonaire. Kunnen ze dan bij ons, bij Stichting Professionele Kinderopvang, een verzoek doen om in aanmerking te komen dat hun kinderen ook hier bij BSO de Oceaan geplaatst kunnen worden. Mensen kunnen ons vinden op onze website kinderopvangbonaire.com of via het telefoonnummer 717-1593. Dat is dus 717-1593. Of via de mobiele phone 701-8870. 701-8870. Daar kunnen ze ook snel een WhatsApp sturen en dan nemen we contact met hun. Die adres is Calle Gobernador de Brood 64. Dat is het voormalige gebouw van de EOZ. Naast Transferradio, daar zitten we. Maar je ziet het meteen als je langs Transferradio rijdt. Zie je een prachtige muur met alle schilderingen van de vissen en schildpadden. Maar net daarnaast zie je een kleurrijke schildpad, speciaal voor onze kinderen. Jullie zijn allemaal van harte welkom om een kijkje te komen nemen. En breng alsjeblieft uw kinderen mee, dat zij ook deze locatie kunnen zien. We gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Sintoniza Nos TV agora onda Kubota. Download nos app, seja por the App Store of Play Store e desfrutar de nos programação e transmissão vivo completamente grátis. Há a notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passa. Para o escuta de nós, conta conosco. É canal netamente boneriano. Nos TV. Turine tem sonho of mais, pero quando está com a pessoa que está trabalhando e com nós por ajudar para realizar isso aqui não, sonho está dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Boek je die pret met volgeboekte activiteiten en positieve reacties. Dit jaar veel populairder dan afgelopen jaar. Nos TV was aanwezig bij de laatste activiteit op de SGB met activiteit tafeltennis. Nos TV heeft het volgende reportage. We hebben een tweedaagse activiteit hier in de gymzaal in SGB.
uitgaande van Boekje die Pret. Het vakantieboekje dat kinderen hebben gekregen op de basisscholen. De kinderen genieten. Gisteren hadden we 18 kinderen. Vandaag hebben we er 20. Het is een hele leuke activiteit waarbij de kinderen kennis maken met de sport tafeltennis. En we hebben ze gestimuleerd om na deze 2 activiteiten, deze 2-daagse activiteiten, om te blijven komen trainen bij ons in Jong Bonaire. We hebben van Bonaireaanse Tafeltennisbond trainen we op maandag de kinderen jeugd van 6 tot 7 en woensdag ook van 6 tot 7. En we hebben de kinderen dus gestimuleerd om te blijven komen. Dus we beginnen weer met het trainen 17 augustus als de school begint. Dan beginnen wij ook weer te trainen. Dus we wachten af om te kijken of er kinderen van gisteren en vandaag gaan komen de 17e of verder. Ja, voor lichaam en geest is tafeltennis een hele goede sport. Het is een sport waarbij je toch beweegt. Sommige mensen denken je staat achter die tafel star en stil statisch, maar dat is helemaal niet zo. Je moet bewegen achter die tafel en je moet heel goed concentreren. Dus voor de jeugd, voor kinderen is het juist een hele goede sport, want je moet focussen op die bal, je moet concentreren, jij moet nadenken waar wil ik die bal plaatsen, want jij plaatst die bal aan de overkant op de tafel voor jouw tegenstander. Dus het is een goede sport waarbij kinderen zich heel goed moeten concentreren. Ik ben heel blij met de reactie. 18 gisteren, vandaag 20. En ja, het is nu afwachten kijken of er kinderen gaan komen trainen in de toekomst. Van BTTB uit hadden we een trainingcoach gedaan. Vorig jaar, nee het was dit jaar, februari. Er kwam een coach uit Ecuador namens de ITTF. ITTF is de International Board van tafeltennis. Er kwam een coach uit Ecuador, die heeft ons de cursus gegeven. We waren met z'n 6, 8 zoiets. En het was een hele intensieve cursus. Maar wel heel leuk. Niet alleen praktisch, maar ook veel theorie. Theoretisch en praktisch. En om je certificaat te krijgen, hebben we de cursus afgerond dus, met voldoening. Dus we zijn er doorgekomen, geslaagd. Maar je moet een paar uren oefenen om je certificaat te ontvangen. En deze 2 dagen is juist ook voor ons, meneer David en ik en Charles, heel goed om onze uren vol te maken. We moeten 30 uren vol maken aan praktijk om de certificaat te ontvangen. Dus we hebben de cursus gedaan, maar we hebben de certificaat nog niet. Omdat we die 30 uren nog niet vol hebben gemaakt. Praktisch. Vooral met die kleine kinderen, je bent constant bezig. Misschien hebben jullie wel gemerkt, je bent constant bezig de grip te corrigeren, want dat is heel belangrijk. Kinderen houden racket zomaar in de wilde weg. Dus het is heel belangrijk, die goede grip, goed staan achter die tafel. Dus de basisdingen voor die kleine kinderen, ja, het is intensief. ECHO viert 10-jarig bestaan. Iedereen heeft last van een pandemie. Vanwege het reisverbod is het hier op Bonaire bijzonder moeilijk geweest voor de organisaties zoals ECHO die afhankelijk zijn van de steun van internationale vrijwilligers en bezoekers. Desondanks is ECHO hierin geslaagd om hun inspanningen voor natuurbehoud voort te zetten. ECHO was 10 jaar geleden opgericht op 27 juli, dus daar begint ook onze viering dit jaar, door Sam Williams. Hij kwam naar het eiland eigenlijk al eerder, 5 jaar eerder, om onderzoek te doen. En zodoende, toen hij al zover was met zijn rapportage, had hij het ook in praktijk gebracht. Dus we zijn begonnen echt met de rehabilitatie van lora's, die toentertijd in groot schaal werden geconfiskeerd. En je moet wel zeggen dat over de 10 jaar dat het allemaal
beter begon te worden, minder confiscatie, minder gestroop van LORA's, dat het nog steeds niet zo ver is dat ons werk al gedaan is, want het gebeurt nog soms, zoals afgelopen 2 weken, dat de LORA's en prikietjes wel in gevangenschap proberen, dat mensen ze wel in gevangenschap proberen te houden en dat de politie wel moet ingrijpen. Over de jaren heen begonnen we al te zien dat de populatie van de LORA's wel stabiel is, maar dat het grootste probleem met de bevolking is dat de LORA's wel in de droge periode naar hun toe komen om van hun mango's en allerlei vruchten te eten. En om een stabiele populatie te hebben, moeten we ook eenheid hebben met de bevolking. Dus wij hebben besloten om ook aan de habitat te focussen. En het is omdat in de droge periode, als je meer inheemse vruchten in de natuur zou hebben, dat de LORA's daar wel eten konden krijgen en niet direct naar mensen toe gaan. Dus herbebossing is vooral om de mens en de LORA's bij elkaar te brengen en om het beste eigenlijk van de hele biodiversiteit van Bonaire te maken. Sinds de grootste confiscatie in 2011 en 2012 hadden we LORA's dat we hadden grootgebracht, maar helaas niet terug naar de natuur konden. Om die reden zijn we in 2015 begonnen te proberen eigenlijk om in gevangenschap te broeden. En het was pas in 2018 gelukt. Dus sindsdien dat we ook een broedprogramma hebben en al die LORA's die hier in gevangenschap worden gebroed, die gaan ook de natuur in. Helaas kunnen de ouders niet mee, maar ze kunnen wel gezonde baby's voor ons ter wereld brengen en die kunnen wel de populatie gaan versterken. En we zien wel over de jaren heen dat je de mensen wel betere educatie kan geven en ook door de monitoring van de nesten dat het getal wel niet zo hoog meer is, maar het gebeurt nog eens, vooral naar het broedperiode, dat mensen dus gestroopt hebben en dit ook nog proberen te verschepen naar andere nabije eilanden. En dit is vooral omdat je de LORA, die is zo uniek, hebben we alleen hier op Bonaire en in de kust van Venezuela. Vroeger ook op Aruba, maar niet meer. Dus ook de zustereilanden die willen soms een LORA en dat halen ze allemaal uit Bonaire. Dus we moeten actief bezig blijven met het handhaving van deze wet dat we al sinds 1952 hebben. Maar het is ten goede van deze unieke soort dat ook onze toerisme soms naartoe hier trekt. 10 jaar is alleen het begin voor Echo, want we zagen dus natuurlijk moeten we soms ons focus een beetje veranderen. We zijn begonnen om LORA's te rehabiliteren, maar nu krijgen we minder LORA's dan in het begin binnen. Het betekent ook dat het beter gaat met de LORA's buiten, maar dan moeten ze ook een gezonde habitat hebben. Dus we gaan zeker door met het bomen planten, want dat is ten goede van de mens en de LORA's. En heel veel educatie, want nu dat we het voor 10 jaar hebben gedaan, weten we beter om daarover te communiceren en ook de bevolking daarover dus te informeren. Kantiawa is een groot succes in Playa Pabao. Volgens Arnd Chirino een jong ondernemer die veel aandacht besteedt aan de Bonaireaanse bevolking met talenten en richt zich vooral om de gezelligheid in de buurt te houden waar hij opgegroeid is. Bon dia, bedankt dat jullie vandaag zijn gekomen. De weekend die achter de rug is, ging heel goed. Het was heel druk, heel leuk. Heel veel mensen zijn bij de Kantiawa gekomen. We hadden mooie races. Het was gewoon heel mooi om te zien. In principe hadden we niet verwacht dat we zoveel deelnemers hadden. Gelukkig waren we goed erop voorbereid. De deelnemers, hoe meer deelnemers, hoe leuker het is. Dus voor ons was het gewoon een zegen dat er zoveel mensen zijn gekomen. Ze hadden in de weekend 2 keer barbecues gehad. En 4 drinken, dus voor hun was het gewoon een hele leuke weekend, gevuld met eten en drank. Ik heb ervan genoten, het was heel leuk. Mensen waren blij, iedereen was op het water, aan het genieten. Dus dat vind ik heel belangrijk. Toen zag je dat er echt een behoefte is aan meer watersport op het eiland. We zagen mensen die gewoon snel gingen parkeren om die paddle race te doen. Of mensen die ik bijna nooit bij de Kantiawa heb gezien, die wouden kayak race doen. Maar we hadden ook wat oudere mensen die elkaar gingen uitdagen om die races aan te gaan. Zo hadden we Farid en Arti. We hadden verschillende mensen die gewoon toch mee wouden doen met een andere sport. Ja, ik heb gehoord ook dat er groot interesse is in de microboots.
Ja, de microboot die heeft ons allemaal een beetje verbaasd. We hadden heel veel mensen die met hun microboot zijn gekomen. We hadden bijna 15 microboats. Dat is, ja, de afgelopen 10 jaar heb ik dat niet bij de Kantiawa gezien. Dus dat is heel mooi om dat weer te zien. Die cultuur gaat weer leven. Ik hoop dat de kinderen meer interesse erin gaan krijgen. Ik heb nu gehoord dat volgende week gaan ze met een koers beginnen om microboats te leren maken. Dus ze gaan dat helemaal opzetten. En dan, ja, wie weet, misschien gaan jullie meer horen van die koers. We zijn nu bezig met Budget Marine. Die hebben in november ook een race. Het is een race met een triathlon. Dus ja, we willen die twee dingen samenzetten en weer bij het Kantiawa houden. Dus dat wordt spannend. Naast de deelnemers hadden we heel veel mensen die kwamen supporten. Ja, die konden van de wedstrijden genieten, maar ook van onze bar. We hadden live muziek, dus dat was heel leuk. Die mensen hebben gewoon genoten. Het was een hele grote feest, vooral op zondag bij de prijsuitreiking. Had ik een gevoel dat we met een grote team waren die één visie gingen vieren. En dat is de regatta, de Kantiawa race. U kunt zelf van de beelden zien, het was heel gezellig. Iedereen was blij met elkaar. Iedereen was blij omdat ze mee konden doen met een race. Dus ja, zoals we in het papiament zeggen, Cooperare Dios, kan ik dit volgend jaar weer organiseren. Ik wil onze sponsors bedanken. Iedereen die ons heeft gesponsord voor de Kantiawa race. Grote dank aan jullie. Zonder jullie was dit niet een groot succes geweest. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot de volgende keer.